Dit is verdomme kunst! Zei de kunstenaar. Hij zoekt naar oorsprong en naar woorden. Naar hier en nu, niet naar hoe het hoort en stoort zich aan de toekomst. Kunst gebeurt en overkomt, het groeit en vloeit en boeit, verstompt, het kraakt, het waakt, het plaagt, het zaagt. Maar wat is kunst, werd hem gevraagd. Wat is verdomme kunst? Zijn favoriete kunstenaar was Pietje Tafelblad. Een zelfverzonnen man die een hekel aan zijn vader had. Maar op een dag zag hij dat Piet te alledaags en simpel was. Te massaal, te cruciaal, te rond en veel te veel verhaal. Hij wil verdomme kunst! Hij vindt Hamlet commercieel. Een veelheid van te weinig. Hij is in strijd met heilig. Hij vindt de grote zaal te kaal. Hij is so fucking underground that he is nowhere to be found. Waar is verdomme kunst? Hij smeert zijn scheten op een canvas. Klaagt over de kwaliteit van tastbaarheid en schrijft gedichten waarin zandkorrels leven geven aan zinsdelen die bezweken onder grijze wollige wolken, wat dekens voor de geest leken, wat het betekent. Geen idee, dit is verdomme kunst! Hij kocht een koe. Noemde haar kat, zodat ze genoeg contrast bevatte. Hij kocht een koe, noemde haar kat, zodat ze genoeg contrast bevatte. Voerde kat de koe toen zat, bekeek de zwartgevlekte vacht en slachtte. Dagenlang staarde hij naar dat rottende kadaver, zijn geest geprikkeld door het staren. Dit is kunst en hij de dader. Hij richtte aan, de kunst benaderd. Hij moest denken aan zijn vader. Dit vlees, dit bloed, dit deed hem goed. Dus plaatste hij op marktplaats, ex-kat, gratis af te halen. Want echte kunst is gratis en dit is verdomme kunst. Hij schreef een boek. Een boek dat maar 4 woorden telt. Verdomme met 1 M gespeld. Hij geeft zijn laatste geld uit aan 700 exemplaren die hij allemaal bewaart boven zijn neppe open haard. Zijn boek is uitgegeven. Hij is een kunstenaar. En verkopen doet hij niet, dat is hem veel te commercieel. Hij wil niet nemen, enkel geven. Hij heeft geen geld, maar wel een streven. Hij leeft een hondenleven, maar ach, hij leeft verdomme voor de kunst. Ik zit zo in dubio over welke ik moet doen, joh. Ik ga een nieuwe doen. Hey. Heet, wie is het? Laat mij u stukjes mij geven. Van nagels tot navelpluis, het is vanaf nu van u. Neem mijn ogen, zie liefde. Pak mijn handen en voel dat ze meer trillen dan gewild is. En voor het geval dat u dacht, geef mij zijn tong en mond, maar helaas, exclusief voor haar. Daarnaast kan ik zonder dit klusje niet klaren, maar neem vanavond mijn hart. En laat me op de beat van het gebons woorden droppen. Wortel je in mijn ontstaan, dit is mijn ode aan. De sprokkeldagen, geluidsdragers, de ark, ik vaar en ik kruiskades. Rotterdam voelde als thuishaven, maar origineel Amsterdam klaarde. Ik voerde mijn hoedenplank woefer en proefduvel duvel uit lucifer doosjes. De fik erin gaf me de zin erin, onoverwinnelijk shit is niet kosher. Floos met 16 bar waterdruk. 1 klim, 1 ladder, 1 hut, strop strikte me veter, rolde met boeven en apen, recht voor je raap, heb herders en schapen, geen droge bek, nee ik overstroom. Door mijn spraak watervallige flow-syndroom. En je hersenkracht heeft me grootgebracht in het luchtledige waar ik overnacht. Dank de regengeur van je warme weg, die ik headbang heb afgelegd. Ik brak de tent af in je morspit. Laag je sterrenstof chillt op mijn box. Ik. Rap en bori. Spit tandoori. Rap choi kung fu babi pang. Want ik doe quasi nonchalant. Vanaf nu is het hart en dan het verstand. Ik ben outer space dankzij koning Kees. Ik ben unique dankzij Defty. Ben een bandiet dankzij Bandy. Uit het land van Lange Fransie. Ik ben zo niet mij dankzij Typhoon. En ik twijfel dankzij Fresco. Ben geen superster en mijn naam niet flink. Ik kan mijn haar niet meer, want die lijn extinct. En vraag je me wie is het? Hef ik mijn fakkel en draag het met trots. Ik pomp mijn vuist in de lucht, ik bonk op mijn borst. Ik ben die aap op je rots. Ik geef 8 voor generalen, zonder ark geen kapitein. Ik saluteer hele meneren en bedank dat ik nu mij kan zijn. Dus, laat me mijn ding doen. Noem het flowezie of ik snap het niet. Maar die poëzie patas die pas ik niet. Maar ik lobby die pas properly. En de woorden marcheren, ze stoppen niet kernkop. Nuclear family stemmetjes tetteren zeggen wie ben je wie. Ik zit in mijn eigen wereld, ik spit dicht, dans op de beat van mijn hart tot het zwart licht. Dankjewel.